De verkiezingsuitslag mag ik eigenlijk zeggen. Want we gaan Als mensen ben ik blij. Sorry, wat zei je? Oh, die meneer, die wil ik... Wil je ook wat vertellen, meneer, of niet? Want wat de raad niet eens krijgt? Nou, ik verkondig alleen dat wat de meeste Nederlanders in hebben gekozen. Dat is de PVV. En ik denk dat de onvrede die al jaren heerst nu eindelijk wordt verwoord in een stem voor Wilders. En het gaat niet alleen om die asielzoekers, maar om veel meer dan dat. Dus ik denk dat Nederland er heel verstandig aan heeft gedaan. Goh, nou, daar heb ik eigenlijk wel een mening over. Omdat ik half Pools ben en 8 jaar geleden naar Polen ben verhuisd. En 6 jaar lang, want ik ben 2 jaar geleden teruggekeerd, een populistisch regime met machtsgeile gekkies heb meegemaakt. En ik wil dat niet 1 op 1 vergelijken. Maar ik ben wel bang dat minderheden niet goed worden behandeld. Dat eigenlijk. Nou, ik vind de PVV die mag van mij wel een keer winnen. Is wel beter dan de VVD. Had u gisteren zelf ook nog gestemd? Ja, ik heb nog gestemd, ja. Mag ik vragen wat u hebt gestemd? Mark Rutte. Hoe heeft u Rutte gestemd? Ja. Verschrikkelijk, zei ik. Ja, wat vindt u er verschrikkelijk aan? Nou, dat iemand wint die mensen uitsluit. Nou ja, Geert Wilders heeft natuurlijk altijd een beetje op de oppervlakte te zetten. Maar ja, het volk heeft besloten. Nee, niet helemaal, nee. Nee, echt niet. Nee, dit is een beetje te veel naar rechts. Ja. Het gaat helemaal af in heel Europa en dit is niet best. Niet voor de natuur, nergens voor, niet voor de mensen. Nee, verdrietig. Ja, dat is schokkend, hè? Maar ik zeg, laat het er maar proberen. Het zal maar moeilijk genoeg worden om een kabinet samen te stellen. Je kan zo'n man wel uitsluiten van de politiek, maar geef die man gewoon een kans. Vind ik ook belangrijk. Ik was net toevallig... kijk wat ik hier open heb op mijn telefoon. Ik was net toevallig deze aan het delen. Wat was het dan? Wat de PVV voor u wil, toch? Ik dacht, laat me even kijken wat ze allemaal gaan doen deze komende jaren. Ja, en heb je doorgenomen? Ik ben het nog aan het doornemen zelf. Een paar dingen waar ik wel was van geschrokken. Van die islamitische dingen en zo, weet je. Ik vind niet dat je mensen hun geloof naar beneden kan halen of wat dan ook, weet je. Je moet iedereen de ruimte geven en de respect. En wat er staat over de moskeeën en al die dingen. Dat vond ik wel een beetje naar. Maar voor de rest vind ik het wel goed. Dus ik ga het zien, man. Ik vind het jammer dat het Sarioks werd. Ik ben meer aan de linkse kant. Want waar ben je benauwd voor dan? Of wat spreekt u daar net in hoor? Nou, het Europa, dat wordt haast vergeten. En ik vind dat wij als Nederlander alleen dat alles net dwang kennen. Dus dat we hebben Europa echt nodig. Ik had er net een hele sterke mening hoor. Hij heeft zelfs gestemd? Ja. Ja. En is het dan de uitkomst weer op hopen hier? Ja. Ja, dat is wel aardig mijn kant is, ja. Ja. En hoe is dat voor jou? Ik persoonlijk niet. Ik heb niet echt met stemmen en zo. Dus, Hebt u gestemd? Nee, ik heb ook niet gestemd. Nee. Ik niet. Nee, hè? Waarom heb je niet gestemd? Ik weet het niet. Ik heb er niet zoveel belangstelling voor of zo. Niet mijn dingen, zeg maar, zitten erbij. Ja, een beetje teleurstellend. Waar ben je dan teleurgesteld in? Dat rechtspopulisme wel wat gruttelijker te worden. Net mijn ding. Het feit dat nu links, met name Frans Timmermans, roept van... Ah ja, het is vreselijk, hou elkaar vast. Die man is toch een lachertje. Kom op, waar slaat het op? Wat een slechte verliezer. Geef die man de kans, laat die man regeren. En wie weet wordt het hartstikke mooi in Nederland. Dan hebben we de problemen hier opgelost, dan kunnen we weer verder kijken. Je moet eerst in dit geval, hoe stom het ook klinkt, aan je eigen land gaan denken. En de mensen die hier wonen en die het nodig hebben. Dus ik denk dat dat belangrijk is. En daarom heb ik gestemd op PVV. Nou, ik hoop dat het nu beter gaat met Nederland. De Rutte is nu ook weg. En ja, ik vind zelf als er linkse mensen linkse mensen in de politiek zijn, ja, dat weet ik niet. Dat vind ik gewoon minder of zo. Ik denk dat het dan ook minder gaat. Dus. Om te huilen. En dat heb ik gedaan ook. Ik vind het diep triest dat Nederland zo naar rechts gaat. Ja. Waarom grijpt u dat zo aan dan? Ja, wie wil... Rechtsaf is nooit goed. Tenminste, dat is mijn overtuiging. Je kan er toch niks aan veranderen. Het zijn de hoge heren die het moeten regelen. En dan kijken dat de pensioenen weer omhoog gaat, de lonen weer omhoog gaat. Dat Nederlanders ook weer huizen krijgen in plaats van buitenlanders, zeg maar.
Hij is niet de baas sowieso in zijn eentje, dus ja, het moet wel goed komen, toch? Nou, gezellig hier. Leeuwarden, de mooiste studentenstad van het noorden, toch? Geweldig.